terug naar gisteravond. Nee, bij ons zeggen ze, het is er met even, dat wou maar niet. Je komt goed Romein. Oké. Dan zeggen ze even. Moet het fijn. Ja, we zingen even. Want dan komt in een tijd tot ze voor iedereen weer zien. En een beetje wie ik. Want dan komt in een tijd tot ze voor Het is echt heel bijzonder geworden. Ik bedoel, de liedje heb ik geloof ik 20 jaar geleden opgenomen. En ik had niet gedacht dat het zo leuk zou worden om met de collega-artiesten dat te doen. Het is juist leuk om dat allemaal in die eigen dialect te doen. En dat heet ook de charme. Dat staat nog helemaal. Ja, had ik gezongen met Beppe Kraft. Dat is kling. Ja, en dat slecht. Toch maar even. Dit is ook het leukste ervan, denk ik. De mensen die ze ontmoet, de nieuwe contact die ze leggen, dat is hartstikke mooi. Ja. Dat ze voor iedereen weer zien. Even naar koor, luister naar koor. Ja, nou doen we natuurlijk heel graag. Voor dergelijke dingen zijn we altijd wel bereid om wat extra energie erin te steken. Omdat we altijd ook maar al te goed denken van, als het ons een keer gaat treffen, wat dan? En dat we ook denken van, op voorhand, wie belangrijk is het dat de wetenschap onderzoek duidt en dat we doorvoeren. Dus inderdaad allemaal flink inzamelen, zodat er goed wetenschappelijke onderzoeken kunnen plaatsvinden. We zijn er heel lang mee bezig geweest. Ik geloof dat we een leuk idee hebben wieveel oren, werk tot daarin zit, voor tot dat gaat gebeuren. En eindelijk krijgen we nu een podium voor het Alzheimer gebeuren. En ik hoop dat AMUR een goed succes wordt, financieel groot succes. Dat is natuurlijk heel, uiteindelijk de eindbalans is daar belangrijk in. Maar ik hoop ook dat eindelijk de wegen open is dat meer gepraat wordt over Alzheimer, dat we meer acties gaan doen voor Alzheimer. Want het is gewoon heel, heel erg nodig. En de laag, het blij gezicht, zit toch. En dan zien al ons zorg ook weer voorbij. Het geluk dat kunt niemand brengen. Toch is het zo fijn om te zingen. Het is en blijft natuurlijk altijd moeilijk als je met meerdere mensen samen gaat doen dat ieder zijn juiste toonhoogte heeft. Maar daarvoor zitten er perfecte studiomensen heen die daar veel waken. Dus het ging prima. Nu moeten we het mixen. Dat wil dus zeggen dat we, het van alle losse partijen en alle losse zangpartijen gewoon één geheel moeten maken. Maar dat is wel leuk werk. Jullie, dat is een fantastisch idee.